dit evenement opgezet omdat het natuurlijk een hele mooie match is met mijn boek Webhelden. Mijn boek gaat over de sterke groei in e-commerce. Daarnaast gaat het over de sterke persoonlijkheden in e-commerce. Dit netwerkplatform is bedoeld voor personalities in e-commerce. En dat kunnen jonge e-commerce ondernemers zijn, maar ook wat oudere, meer ervaren ondernemers op dit gebied. En ze kunnen heel veel van elkaar leren. Ja, ik vond het onwijs leuk om mee te werken. Ik denk dat je geeft Suzanne een vinger en ze neemt de hele hand. Ze komt voor een half uur en uiteindelijk gaat ze na 3 uur gaat ze naar buiten. Met een volgeschreven klapblok en vol inspiratie. Althans, dat heeft ze gezegd dat ze dat daardoor kreeg. Ja, bijzonder leuk. Ja, het eten is erg goed. Het ontvangst met champagne, dat was erg goed. Het was zelfs zo dat ik naar binnen kwam. Ik denk, oei, ik ga toch even een jasje halen, want het ziet er allemaal wel heel netjes uit. Ik ben gevraagd vanavond om mee te werken en als spreker bij het Webhelden-diner. Dat vind ik heel erg leuk om te doen. Ik heb vanavond gesproken over onze reis binnen het Shopping 2020, programma naar Silicon Valley. En ik heb mogen vertellen over de enorme groei van consumentenbestedingen in de Nederlandse markt. I'm very satisfied about Webhelden and this first event of it. I'm happy to see so many e-tailers here meeting, exchanging knowledge, and I'm looking forward to see many more Webhelden events the coming years. Mijn doel is om webwinkelen voor iedereen zo leuk mogelijk te maken en zo makkelijk. En eigenlijk gewoon voor iedereen, dus een hele brede doelgroep, een hele brede collectie en zo makkelijk mogelijk. Ik vind het een gezellige avond, veel interessante mensen en goed bijpraten en kennis en ervaringen delen. Ik vind het vanavond heel gezellig en ook heel interessant om inderdaad wat andere mensen te ontmoeten. Ik vind de avond super leuk. Heel leuk om met alle professionals onder elkaar te komen en ideeën en ervaringen uit te wisselen. Heel gezellig, lekker eten en goede sfeer.